De coöperatie van werknemers van de raffinaderij, de Curaçao Energy Petrochemical Cooperative, zal vanaf vandaag beginnen met gesprekken over de voortgang rond de raffinaderij. Eén ding is duidelijk, de coöperatie vindt dat CPR het voordeel van de twijfel moet krijgen. CPR heeft in de afgelopen maanden laten weten daadwerkelijk werk te willen maken van de raffinaderij. Onlangs heeft de overheid via Refineria di Curaçao aangegeven dat er geen exclusieve gesprekken meer plaatsvinden. Maar de werknemers vinden dat CPR nog een kans moet krijgen. Eerder deze maand heeft Curaçao een akkoord bereikt met Venezuela over het heropenen van de lucht- en scheepvaartgrenzen. Ook Aruba heeft een akkoord over de scheepvaart. Per 1 mei zouden de grenzen met Venezuela open moeten. Maar volgens een artikel op de website Dossier Koninkrijksrelaties is dat nog niet 100% zeker. Het Nederlandse ministerie van Buitenlandse Zaken heeft gezegd dat na ruim 4 jaar grenssluiting procedures zijn gewijzigd. Daarom zou de nodige informatie moeten worden uitgewisseld tussen Venezuela en Curaçao en Aruba om de streefdata te kunnen halen. Het ministerie in Nederland zegt daarmee dat er nog veel werk te verrichten valt. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Hoewel het nog niet zeker is of daadwerkelijk de luchtvaartgrenzen op 3 april weer opengaan tussen Venezuela en Curaçao, is er al wel veel interesse bij luchtvaartmaatschappijen om weer te vliegen tussen de twee landen. Dat meldt de Extra vandaag. Het is nog niet duidelijk wanneer Aruba de luchtgrenzen weer wil openen met Venezuela, maar ook daarvoor zullen er voldoende luchtvaartmaatschappijen zijn die interesse hebben getoond om tussen de bestemmingen te vliegen. Aan het eind van de Gran Marcha afgelopen zondag is een man hardhandig door de politie gearresteerd. Daarbij vielen enkele rake klappen. Video's van die arrestatie zijn viraal gegaan op sociale media en de agent die dit gedaan heeft veel bedreigingen gekregen. Gisteren heeft de politie een 23-jarige Curaçaoenaar opgepakt. Die is aangehouden vanwege het digitaal bedreigen van politieagenten. Gisteren is het carnaval van Curaçao tot een goed einde gekomen met de afscheidsparade die goed bekeken werd en door de deelnemers graag werd gelopen. Is er een mooi einde gekomen aan carnaval dat een paar jaar niet gevierd kon worden vanwege de coronapandemie. Veel deelnemers zijn vandaag uitgeput thuis gebleven, maar het carnaval is goed verlopen. Carnaval is afgelopen en nu moeten de stellages worden afgeruimd. Dat moet gebeurd zijn voor zondagmiddag 3 uur. Iedereen die zich niet daaraan houdt en dus niet de stellages opruimt, kan volgend jaar niet meer in aanmerking komen voor een vergunning voor het bouwen van stellages langs de carnavalsroute. Iedereen die alles opgeruimd heeft, wordt geadviseerd daar daadwerkelijk ook een foto van te maken. Staatssecretaris Alexandra van Huffelen van Koninkrijksrelaties en Digitalisering heeft een motie van afkeuring gisteren in het Nederlandse parlement overleefd. 12 van de 20 Kamerfracties stemden voor, maar dat blijkt niet genoeg voor een meerderheid. Het gaat om een goedkeuring die Van Huffelen heeft gegeven aan een Europees digitaal identificatiesysteem. De Kamer was daar tegen, maar Van Huffelen heeft toch voorgestemd. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.